Yes, ma'am. Which one? Yes, of course. Die leeft nog. Clean for you. We make it for you. No problem. Die leeft, hè? Hollands. Hij leeft. Ja, je leeft allemaal leeft. Hallo, zijn die activiteiten? Hey, vriend. Heel mooi. Deze kijken. Be here, hetzelfde. Hey. Ja? Even pinnen. Mag hij even langs? بس بوشي طريقة شق دخنة بس قادر يتعبيرين Combien 12,51 km. 12,50. Ici, il y a combien de kilos? Peut-être 2 kilos. 2 kilo. 2 kilos. Oui. 100 euro, hè? Oh, 100 euro. Al mijn geld is op. Ja? Heb je geld nodig? Huh? Ga je lenen? Geen probleem. Moet je betalen. Wil je geld terug? Geld terug? Ja. Niet goed geld terug? Kan je andere keer betalen? Nee, eerst opeten. Nou, als het niet goed is, maar geld terug. Mijn klant, als je geen geld kan altijd de andere keer betalen. Mag ik deze vissen? Een kilootje van die? Kilootje? Ja, van die kleine visjes. Kan het dus schoongemaakt worden, toch? Ja, oké. Doe maar een kilootje. Ietsje, maar ja. Ja, zo is goed. Baraguda, baraguda. Ja, een kilootje. Mooi baraguda. Hoeveel kost die? Hoeveel? 15. Alles is zo duur. Je gaat schoonmaken. Ja, als het duur is, gaan we schoonmaken. Klaar. Groot. Ja, dat dik arbeid. Lukt het? Ik ga even vlees kopen hier zo. Kijk, ik koop even vlees. Kom zo. Kijk hoor. Hallo. Heb je zout vlees? Oké. Oh ja, mag ik, ja, mag 2 stukjes? Twee stukjes. Even kijken. Ja. Mag binnen? Ja.
Dank u wel. Hetzelfde. Hey! Maar we stoppen, blij je nog hè? Maar blij je live, maar we stoppen. Ik wou ze blijven video maken, toen zei je. TikTok niet. YouTube. Maar dat moet om de station. Was zo. Nou, we stoppen, ik moet eens maar stoppen lah. Ah, we gaan ook kunnen. Hey! En dan komen we kom maar met elkaar delen. Mama ga kabia masodere. Ja, kakla mo oké. Mama ga kabia masodere. Ja, kakla je bia kende. Sɛ de bia bɛtɛ. Ɛnɛ mi ka so aso ma dɔ fini. Ni bure. Misi ni fɔlɔ ma kakɛ bure. Sɛ ma la sɛ. Ɛmɛ ka so a €100 kakla. Mi spend €100. Ni ma la ka. Ndokwa maka mo mo ha o se obaki wo no o di zukwa em se sa de mo ma ti aba. Ah, se do fele man ya. Ya. Ah, ko ni jimo so. James ma ben don na e bi ala me ma da obi ala. E me don mo ja. Yo, mi say no recording. Okay, bye bye. Hey, c'est crap. Wat is geen water? Ze bewegen, hè? Lukt het? Vamos que chacha. 3 kilo? Ja, aqua. Ja, mag binnen. Ah ja.
Hasta mañana. Vale, amigo. Dankjewel. Ja. Voor mij. Ja. Nee, ik ging wat kopen, ze vies daar. Ja. Voor mij. Sorry. Ik denk van nou, dus Nee, geef niet. geef ik het aan Nee, is voor mij. dan. Oké. De tomaat. Even. Mag deze? Hoeveel? 120. Oké. Ik ga kijken of ik nog meer spullen kan kopen dan. Even kijken hoor. Doe maar deze erbij. Kan ik pinnen? Kan ik pinnen? Ja, Ja? ook. En dan die tomaat 1,20. Hoeveel? Ik heb tomaat gekocht. Oh, die staat daar. Dat is 1,20 euro. Ja. Dat is 1 euro. Ja, 1,20. €2,25. Ja. Ja. Lekker? Ja? Oké. Dank je. Ja, maar dan krijg ik die zin om te doen. Maar je loopt nog eerst voor de rest weg. Je bent ook van Schotland. Daar is dan ook die highlight. Die highlight. Als hij dat ja, dat is ook zo, ja. Ja, dat is inderdaad waar. Ja, misschien is het maar beter van de kant. Nee. Nee, dat is zo'n... Is toch fantastisch hoor, nee. Wauw. Bebe, amo kusuti wakaza, uruwe. Ngiri maka.
Ik weet niet.